Sinds deze zomer is Ricciardo Sivkovic Ajaxiet. Voor het net 18-jarige talent is een zorgvuldig plan opgesteld om hem in te passen en daar horen tot nu toe geen speelminuten in het eerste bij. Een teleurstelling voor de jonge aanvaller. Hoe hoog leg je de lat zelf neer en kom je dan uiteindelijk in teleurstellingen terecht? Dus, ik kan ook de lat heel hoog zetten door te zeggen de Champions League te gaan winnen. Ja, dan weet je bijna bij voorbaat dat het op teleurstelling gaat uitlopen. Tuurlijk willen wij de Champions League winnen, maar als dat zou gebeuren, zou dat een ongelofelijke verrassing zijn natuurlijk. En, je moet wel doelstellingen voor jezelf neerzetten, alleen je moet ze niet bijna onbereikbaar maken. Ik denk dat hij dat in het begin een beetje heeft gedaan. En, nu denk ik dat hij dat inziet, maar ook inziet dat hij nog een lange weg te gaan heeft. En zo moesten de trainer en zijn staf de verwachtingen behoorlijk temperen bij de jonge spits. Vanaf het begin, ook toen we het eerste gesprek met hem hadden, met de ouders en met de zaakwaarnemer, dat ga eerst nou maar de eerste 6 maanden wennen zeg maar, aan het spelletje en aan de club. Want dit is gewoon iets heel anders dan FC Groningen. En, wij spelen anders als Groningen. Daar was hij echt meer als spits de eindfase, maar ook zeg maar, in de omschakeling, een soort counterspits. Ja, dat ben je hier niet, je bent geen counterspits. Je speelt op een helft met 21 spelers bijna, dus ja, dan zal je andere dingen moeten brengen. Nou, het voordeel van hem is dat hij nog, toen nog 17 was. Dus hij kan nog heel veel leren, maar hij heeft wel al heel veel dingen laten zien in de Eredivisie, dat hij een Eredivisie-waardige speler kan zijn. En uiteindelijk uitgroeien tot denk ik een internationale speler. Dus daar willen wij naartoe werken met hem. En, ja, in het begin, nogmaals, is het gewoon wennen hoe wij misschien trainen. Maar ook zijn verwachtingen, denk ik dat hij toch denkt, nou ja, ik doe het wel even. Maar dat doe je hier niet even. Want hij heeft heel veel jongetjes die naast hem, die ook in, bijvoorbeeld in Jong Ajax spelen. Die misschien wel nog 2 jaar ouder zijn. Dat vergeten we eigenlijk allemaal. Zo'n Quincy Menig is eigenlijk bijna 2 jaar ouder als hem. Dus, ja, het is niet zo gek dat die op dit moment gewoon heel dicht bij elkaar staan. Dus wij weten dat en soms moet je hem dat er ook op attenderen dat het gewoon zo is. En, ik denk dat dat kwartje wel eens is gevallen op dit moment. En je ziet nu ook gewoon dat hij dat ook accepteert en bezig is om beter te worden. En niet zeg maar gefrustreerd is omdat hij toevallig niet bij de selectie zit of zo. Of nog geen minuten heeft gemaakt. En daarom ben ik blij dat hij goals heeft gemaakt, maar ik ben meer blij met het spel wat hij heeft laten zien. Hij kreeg een rode kaart tegen Volendam thuis met Jong Ajax. Is dat een uiting van zijn frustratie? Ja, ik denk, enerzijds denk ik wel ja. Dus, dat het niet lekker loopt met hem en de frustratie dat hij misschien nog geen minuut gemaakt heeft in het eerste. Dus, er is een combinatie van en dat kwam er toen denk ik uit. Heb jij persoonlijk ook nog gesprekken gehad daarna met hem? Ja, ik heb nog een persoonlijk gesprek met hem gehad. Gewoon duidelijk verteld wat ik ervan vind. En, ik denk dat hij daar blij mee was dat, dat ik zo duidelijk was. En wat heb je hem verteld? Ja, er is iets tussen mij en hem. Trainer Frank de Boer houdt hem in ieder geval scherp in de gaten. Dus ik vind dat het tijd wordt om hem of als eerste spits of als reserve spits neer te zetten. Dan zal ik dat zeker niet laten. En op dit moment heb ik daar nog geen reden voor. En, maar als hij het mij lastig maakt, dan wordt het voor mij ook lastiger. En, dan moet ik keuzes maken. En soms zal ik dan misschien wel voor hem kiezen. Omdat ik denk, ik heb misschien wel zo'n type speler nodig in de laatste 20 minuten bijvoorbeeld. Lopen nog een beetje geduld moet hij hebben. Hij moet geduld hebben, ja. We zijn pas net bezig, dus dat komt allemaal wel goed, denk ik.